Wauw, een babydinosaurus! Lieve baby dino, pong pong dino. Joggen mij us allen, pong pong dino. Toch zo echt maar lekker mij. Lieve dino, kom kom kom. La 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 la, kom erbij. Ha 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 ha, toch echt mij. Lulu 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 lulu, joggen mij. Pong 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 pong, blied bij mij. Yay! La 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 la, spring maar bij. Ha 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 ha, viel niet vrij. Lulu lulu lulu, wat een hit. Pom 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 pom, mooi niet dit. La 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 la, kom erbij. Lietse baby dino, toch dichtbij. Een maisraket. Jij sto ik ben een loer. Hier in deze kant uit. Waar ben je? Oh, zorg je eens. Wat is dit? Wat kan dit wezen? Het had een skulp. Zullen we het skillen? Ja. Ik toch deze kant. Het had een skulp en een dop. Wat zou dit wezen? Het binnen gele kerels. De kerels zetten al je strakje in mijn koron. Het is prachtig. Het roept zo lekker. Het is stevig. Ja, het is stevig. Wat is dit? Dit is mais. Mais groeit op hege stallen. De gele kerels zitten alle jaar mooi op een riegen. Zullen we erop klimmen? Oh, wat is het mooi hier, papa. Zo is er mooi vliegen kunnen. Zo van, hoei. Vliegen? Ja, omheen door de lucht. Zo. Oh, als ik de sauwe naai denk, liep het mais wel op een raket. Daar kunnen ze wel mij naar de romte. Een maisraket! Goed. Is elke ding klaar? Ja, klaar. Ja, we kunnen. Mooi. We beginnen met aantellen. Hoppa. 4, jouwer, draaien, sla, 1, Wat een succes! fantastisch! Ze sjoggen mij zien aan naar de maisraket. Wauw! Zullen wij het mooi vliegen kunnen? Zo! Spannend. Ja, maar! Kom een keer! Naar de ronde! Naar de ronde! Waar kunnen we heen? Wat binnen er een soort sterren in de romte? Naar welke zoon ze gaan? Het eerste stapplak is de moanne. Naar de mannen. Naar de moanne! We binnen er! We stappen binnen krappen. Het is krip, toch zweven we. Ze binnen hier licht op een mannen. Dit is leuk! Sugar is naar mij! Didi! Kunnen ze nou weer naar een oorplak? Kom maar! Ja, We geven voor! hey! Zullen we daarheen gaan? Wat een soort sterren. Joris, het had mooie ringen. Echt? Die ringen bewegen. Dat lijkt het leuk. Zullen we erheen? Wauw. Kom, we springen eraan. We binnen er. Gewoon sterren hebben ring, makken van ijs en rots. Binnen ze net mooi?
Wauw. Die ster is de allermooiste. Wauw, het is een mooie blauwe kleur. Ja, daar komen wij bij. Wen wij op zo'n prachtig plak? Ja. Zullen we nou even om? Ja. Daar we! Ja, het is nou weer tijd om naar huis te gaan. Dank je, Mais. Het weer leuk. Het liep erop dat de raket ek een soort willen aan had. Het spultje. Nou is het tijd voor het leuke plaatsjesrierde spultje. Wat is uw vraag van Joet? Lekkere mais. Wat voor vorm zorgen wij als wij een maiskolf door de midden snijden? Let u eens eens zien. Oh, ik denk dat dit het is. Nee, dat is een hele sinaasappel. Maar hoe zit het nou met de mais als die door midden snijdt? Hoe ziet dat er dan uit? Aha, deze dan. Ja, Wow, dat is geweldig. Als het mais door midden snijdt, lijkt het op een prachtige blom. Nou zien we zien wat de orenvorm is. Dat is een kiwi als die door midden snijdt. Mais had leukere vormen en is correct zo lekker als dat het eruit ziet. ja, leuk. Mais.